Hi there, we are Kikker TV. Say it. Kikker TV. Kika TV. Kikker TV. Kika TV. Kika TV. Wij zijn Kikker TV. Kika TV. Wij zijn Ja, wij zijn Kikker TV. We gaan nu ergens naartoe lopen. En dan moeten we daar presentaties houden over de organisatie waar we vandaan komen. In ons geval Kikker TV. En dan gaan we eens even zien waar de rest vandaan komt. There we go. We are young. We are young. We have fun. We have fun. We like some. We like some. We like Barack. We like Barack. We like Vera. We like Vera. But we have no lira. Hoe is het met jou? Ja, goed, en met jou? Ja, met mij gaat het ook wel goed hoor. Zeker. Ja, er komt iemand kijken hè. Waar? Ik weet niet waar ze zit, maar ze zit gewoon.